Ik vind het wel interessant om allemaal te weten en hoe ze het maken en zo. Want meestal zie ik het wel op tv, maar dan weet ik niet dat het zoveel werk is, zeg maar. Dus dacht ik dat het best wel simpel was, maar het is niet zo simpel. Zo dicht bij elkaar dan. Ja, samen inderdaad. Het maken van bijvoorbeeld een nieuwsuitzending lijkt misschien heel simpel. Verslaggever, cameraman die wat beelden draait, paar interviewtjes en klaar. Maar in de praktijk komt er veel meer bij kijken. En wat precies, dat kun je ontdekken op de open dag van Omroep Zeeland. Dit is de nieuwsredactie, ja, zoals we wel eens zeggen, het kloppend hart van deze omroep. Het lijkt net een kantoor, dat is het eigenlijk natuurlijk ook. Maar Ik heb een beetje uitgelegd hoe het werkt hier op een dag. Want ja, het ziet er nu, eigenlijk is het heel vertekend, want het ziet er nu heel leeg uit. Terwijl het normaal hier altijd door de week chockvol is. Maar hoe het begint, hè, als presentator kom je 's ochtends binnen. Je praat met de eindredacteur, je overlegt wat er al ligt aan nieuwsonderwerpen. En waar je nog mee bezig bent. Het nieuws van de dag en ja, hoe dat een beetje gaat. Dus, en dat je dan uiteindelijk om 3:30 naar achter gaat, jasje aantrekt en de visagie ingaat. En dan gaat presenteren. Bent u er helemaal klaar voor? Ik ben er zeker klaar voor. Mijn fototoestel heb ik bij me. Ja. Dat is even schrikken. Zo'n camera ineens en een microfoon. Ja, u komt kijken bij een omroep, hè? Daarom, dat is hartstikke leuk. Waar bent u vooral benieuwd naar? De studio van het nieuws die vind ik altijd het leukst om te zien met de regiekamer en zo. Ja. Is geweest. Alle uit. Henk, uit Middelburg. Uit Middelburg. Welkom Henk. Goedemorgen. Goedemorgen. Leuk dat je hier bent, om het eens een keer mee te maken. Ik vind het erg leuk, Ja? ook om jou te ontmoeten. Ik ben nog nooit in een studio geweest, dus ik vind het wel leuk om dat allemaal eens een keer te zien. En u bent net live op de radio geweest. Ja, dat heb ik begrepen. Met een quizvraag. Wist u zelf eigenlijk het antwoord? Nee. Nee. Okay, en wat heeft u verder allemaal al gezien vanochtend? Nog niet zo gek veel. Ik heb de introductiefilm gezien en we komen net uit, hoe heet dat, de redactieruimte. Heen en toe is het erg leuk. De bolus was ook lekker. Nou, wat ik dan hoorde van Elias, hoe snel die alles zelf moet regelen en moet doen, ja. Wij luisteren wel eens, nou zegt u het maar. En dan ook die snelheid, dan we hebben de telefoon weer. En ja, dat maakt best wel indruk. Het wordt nou, hoe zou ik dat zeggen? Ja, toch duidelijker dan dat je thuis naar je radio zit te luisteren. Ga ik het filmwerk van meneer Linsen laten zien. Ik zie allemaal fans van me, dat is geweldig. Hier, ik hoor nou weer al mensen roepen, oh, je hoort zijn stem. Ja. Ja. En hoe vind je het om je werk te laten zien? De mensen zijn behoorlijk onder de indruk volgens mij. Ja, die weten niet, de meesten weten niet wat voor werk het is en waar de belastingcentjes naartoe gaan. Op deze manier, ja. Ik hou je niet langer op, want de volgende groep staat alweer te dringen. Oké, dan gaan we aan de slag. Goedemorgen allemaal. Ja. Het linkerpedaal is vooruit. En als je denkt van nou dat gaat te snel, dan heb je hier een heel klein knopje. Dan ga je achteruit. Ja, probeer het maar eens. Dit is het nieuws van zaterdag 8 november. Goedemorgen. Nou, joh. Terug. Ja, goed zo. De bezoekers kregen een rondleiding op de taxi, mochten aanschuiven bij de radio-uitzending en zelf ook een stukje nieuws presenteren voor de camera. Zeg nou zelf, zo moeilijk is dat niet. Hoe vond je zelf dat het ging? Best goed. Aan het einde dan tenminste. Aan het begin had ik nog wel een paar problemen. Ik vind het ontzettend interessant. Ja, hoe alles binnenkomt en verwerkt wordt. En de communicatie tussen jullie allemaal. Ja, dat is toch wel indrukwekkend. Het is niet even cameraatje, beeldje en doe maar op tv. Zo werkt het niet.
Wat vindt u nou het leukste om te zien hier bij de omroep? Televisie toch wel, ja. Toch wat meer interesse natuurlijk daarin. En ja, het is leuk om te zien, alle techniek vooral. Ambieert u misschien nog een carrière in de tv-wereld? Nee, dat lijkt me niet zo. Nee. Wel leuk om te zien, maar niet om zelf te doen. Oké, veel plezier nog. Ja, dankjewel.